Garmin brengt dit jaar een nieuwe duikcomputer op de markt. De Garmin Descent MK2i. En de MK2S. Het is een smartwatch en duikcomputer in één. In de afgelopen jaren ben ik al bekend met een smartwatch, dus ik weet wat het is. En topding. Ik daarentegen had eigenlijk helemaal geen smartwatch. Ik gebruikte voor hardlopen bijvoorbeeld alleen mijn telefoon die ik dan meenam. En met duiken ging een aparte duikcomputer mee. Dus voor mij is het totaal nieuw. Het grootste verschil met de MK1 is dat het scherm 33% groter is. Het horloge heeft hetzelfde formaat gekregen, alleen de rand hebben ze smaller gemaakt. Er zijn 5 knoppen. Met de rechterbovenknop kan je daadwerkelijk het menu ingaan. Kan je door het duikmenu heen. En al je activiteiten. Stapje terug zit rechts onderin. De onderste 2 knoppen zijn daadwerkelijk om het notificatiemenu in te gaan. Je historie, alle gegevens die je hebt opgebouwd in je smartwatch. En de linkerbovenknop werkt nu niet, maar is in het, als het donker is buiten, je horloge staat in het donker, druk je daarop, wordt het scherm lichter en kan je hem even tijdelijk opdoen. Aangezien het een smartwatch is, is het natuurlijk heel leuk dat je ook de bandjes kunt wisselen met het QuickFit systeem. 26 kleurmogelijkheden heb je en het is heel simpel om te doen. Het opladen van deze duikcomputer en smartwatch is eigenlijk heel makkelijk. Er zit een klemmechaniek die grijpt zich vast op deze puntjes. USB opladen en de... Hij staat op dit moment op 15 dagen en ik heb hem gisteren opgeladen, dus tijd zat. We zijn onderweg met East Coast Diving met een hele mooie boot. We gaan duiken aan de oostkust. Mijn horloge is inmiddels gekoppeld, maar iedere keer dat ik mijn fles wissel en de druk erop zet, maakt hij weer verbinding en zet hij op mijn horloge automatisch de tankdruk. Let's go diving! Normaal gesproken is dit de up-knop en dit de down-knop voor het menu. Maar tijdens de duikmodus staat deze knop uitgeschakeld. Om het per ongeluk activeren van het knikken van je pols niet mogelijk te maken. Dus je gaat of door het scherm heen door te tappen. Of je gebruikt de linker onderknop, die doet hetzelfde. De MK2i heeft een hele mooie functie, een tijdenfunctie. In het menu zit het menu Tides. Daarin kan je op de huidige GPS-locatie kan je zoeken. In dit geval zitten we in Hato. Zien we de hoog- en de laagwaterstanden. Kan je nog het menu doorgaan met de exacte tijden. Uiteraard in de Oosterscheldetop, maar ja, hier ken ik het niet. Perfect. De Garmin is voorzien van een einde duikvertraging. En als instructeur is dat ontzettend handig. Want het gebeurt vaak zat dat ik met mijn cursisten omhoog moet. Om vervolgens iets uit te leggen en weer naar beneden te gaan. En hij zou hem dan als iedere duik loggen. Dus ik heb hem staan op 3 minuten. En pas na 3 minuten maak je de einde duik. Die kan je uitstellen tot 10 minuten. De Garmin kan voorzien worden van 5 tankpots in hun aansluiting. Ideaal als instructeur. 5 cursisten, ieder een tankpot. Ik kan precies zien wie hoeveel lucht heeft. Zoals gezegd is de Garmin Descent MK2 niet alleen een duikcomputer, maar ook een smartwatch met heel veel sportfuncties. Zwemmen, golven, hardlopen, suppen, je kan het zo gek niet verzinnen of hij kan het. Ik ben zelf vervent hardloper, ga ik hier niet doen, veel te warm. We gaan nu hiken. We gaan de Brandaris op, 261 meter, hoogste berg van Bonaire. En hij staat aan, doet het prima. We gaan eens zien wat mijn prestaties zijn. Inmiddels is dat hijgen helemaal goed gekomen. Hartslag 130. En we zitten op 161 meter. Nog 80 meter te gaan. Yes! Een geschreven logboek heb je niet meer nodig. Als je de Garmin Dive app installeert, kan je precies zien waar je gedoken hebt.
Leuk is dus ook als je hem aanzet dat hij de instap pakt waar je erin bent gegaan en waar je eruit bent gegaan. Dit is bijvoorbeeld een duik geweest bij de East Coast. En dan zie je hier alle gegevens. Tankdruk. Met hoeveel je eruit ging. Voor de andere sporten heb je Connect. Zoals gisteren hebben we de hike gedaan. Kan je precies zien hoe lang het was. Alle gegevens staan er weer bij. Ook de route die we hebben gelopen. En deze kan je heel eenvoudig connecten met Strava. En daar staat hij ook heel mooi in. We hebben nog lang niet alle functies ontdekt van de smartwatch. Maar er valt nog zoveel meer te ontdekken. Maar goed, het is ook weer een gebrek aan tijd. Helaas, in de afgelopen weken heb ik hem als een hele fijne duikcomputer mogen ervaren. Dus ja, niks meer dan lof. Ik zou hem graag zelf willen hebben. Ik vond het ook echt fantastisch. Ik kan eigenlijk ook niet meer zonder. Er hangt wel een prijskaartje aan, maar we denken wel dat het gewoon een smartwatch en duikcomputer in één is. En ja. Het grote voordeel vind ik, is dat je gewoon precies weet hoe die werkt. Dus je hoeft niet als je weer op duikvakantie gaat, eerst weer helemaal opnieuw je duikcomputer en de instellingen te ontdekken. Wat ik dus met een andere duikcomputer hier wel had. Omdat je gewoon precies weet hoe het menu werkt.